Cambuur zet goed uiteen in deze thuiswedstrijd in NEC. Het is hier Matthew Steenvoorden, maar zijn kopbal kan nog correct van de line helle worden. Matthew Steenvoorden, de centrale verdediger. Dan een hoekskop van Cambuur. Komt van de linkerkant van Robin Molen. En dan is het op een ijs Steenvoorden. Ja, 1-0 Cambuur, terug Matthew Steenvoorden. Het lijkt wel alsof keeper Matthijs Branderhorst van NEC heel mis zit. We kunnen nog een keer naar zien. Steenvoorden de loft in. Ja, en die keeper van NEC die schutte er net goed uit. Cambuur gaat dan terug. Je hebt de hegebal op Sam Hendricks. Die kopt terug. Jozef Kvida van NEC. Die, ja, wat doet hij? Oh, en daar is haast de goal van Nigel Roberta. Dat lopke van de spits van Cambuur hier toch een beter lot verzinnen. Dan een corner, daar liep het net een heel soort onderhoorn te wijzen. Maar daar laat Steenvoorden in op groen. Ja, wat is er gebeurd? Er is geen VAR in Ljout, maar er is wel een verhelling. Daar kunnen we even naar zien. Steenvoorden en paf! Ja, die krijgt een enorme beuk van zoals Joey van den Berg. Ja, dat is toch een rode kaart. En een penalty zo'n je sissen. Ik zei toen al tegen de scheids, hij kijkt niet eens naar de bal. De corner is daar en hij draait zijn hoofd. Maar ja, de scheids die kan ook niet op alles letten. Hij zegt wel dat hij op blokken let, ook van tevoren bij een corner. Maar dit moet hij wel zien. Ja. Als je dat niet ziet, ja, dat vind ik wel een hele grote fout. En dat had ons ook natuurlijk een goal extra kunnen opleveren. En dan ga je 2-0 de rust in. En ja, 1-0 of 2-0, dat is toch wel een verschil. Tweede helft maar 1-0 dus. En direct gevaar. Keeper Maus kan nog redding brengen. Dan wordt er nog een keer inbracht op Kvida. En nog een keer weer op Kvida. Ja, wat gebeurt je toch al hier? In ieder geval 1-1. Jozef Kvida is blij, hij scoort. Maar wat gebeurt er nou? Het is de hoekskop van den Berg. Die vindt Bossaerts. Maar ik kan Maus in eerste instantie nog redding brengen. Dan is het Kvida die het inbrengt. Dat gaat net helemaal goed. En ja, Maus kan er dan net bij. En Roberta kan het verwerken. Het is een hele lullige chingoal. Shut ik trainer René Haken. Kevin van Kippersluis valt aan in bij de Ljouters. Die verovert je de bal. Krijgt hem waarom. En die denkt, ik heromte. Laat ik maar eens uit, Helly. Ja, en zijn bal die wordt prima uit de hoek hellen terug. Keeper Matthijs Branderhorst. Best schot van Kevin van Kippersluis. Dan in de absolute slotfase nog de kopbal van Jonathan Okita. Maar die kopt op de peel. En zo bloot het hier 1-1 bij Cambuurtje in NEC. Dat we daar positief over moeten zijn is eigenlijk al raar, want dat is eigenlijk normaal. Dat je gewoon strijdlust en werklust toont. Maar op die manier kun je namelijk ook wedstrijden winnen. Ja, we hebben nu dit kalenderjaar 3 keer thuis gespeeld, 3 keer gelijk. Natuurlijk niet tegen de minste ploegen. Maar toch blijft het gevoel wel hangen dat in alle 3 wedstrijden meer had ingezeten.